Yo mensen, mijn naam is Luc, welkom bij weer een nieuw video op LPS Games met vandaag alweer de negende, uit mijn hoofd de negende, volgens mij wel, negende Battlefield 1 aflevering op het kanaal. Met zoals jullie kunnen zien weer een nieuwe War Story die wij gaan spelen. Deze twee jongens hebben wij afgerond, Truman & Blood en Friends in High Places. Dus we gaan nu door naar Avantische Voyage, dan krijgen we nog The Runner en dan krijgen we nog Nothing is Written. Dus even kijken. 16. Sorry, deze zijn allemaal maar drie chapters. 16 video's, dus we zijn een soort van op de helft. Dus, ik heb deze natuurlijk al eerder gespeeld. Nou, ik heb ze allemaal eerder gespeeld, alleen het is echt al heel lang geleden natuurlijk. Ik bedoel, anders zie je die foto's niet. Alleen deze vond ik wel heel erg heftig. Dus, tenminste, heftig gewoon, ja. Heel nice. The human spirit drove us to fight where no one had dared to go before. Whether it was the mountains of the Alps or the skies above, we found a way. They said this would be the war to end all wars. But I wonder if there will ever be an end to human ambition and our will to destroy. Yeah. Okay, we gaan. Ja, ik ga het niet lezen. Ik heb het vaak genoeg voorgelezen. Probeer het maar, dit gaat even te snel, zeg maar. Dus het is ook gewoon echt meer zodat je hem gewoon een beetje in je hoofd, zeg maar, leest. Zet je even de video op pauze, wil je het even goed bekijken. Zullen we nu even een cutscene krijgen? Gewoon, oké. Nou ja, cutscene. Gewoon opening scene. Are you alright? We're ready for you to cut the cake. Wow, these are incredible. Yes. It was an incredible time. You looked very handsome in that uniform. That's not me, that's Matteo. Oh, of course. I'm sorry, Dad. Take as long as you need. No, it's okay, Tesoro. It's time I told you what happened to him. It was during our last battle together, just a few days after our 21st birthday. My brother's battalion had been ordered to capture a fort deep into enemy territory. I wasn't going with him. I was part of a special unit with a different mission. Our task was to support Matteo's battalion. We were a proud unit. We changed the war for Italy. The Arditi. Kijk eens aan. Here we go. Een sentry dus. Ja, ik vorige keer had ik zoiets van, is dat een sentry? Maar ja. Rennen pik. Hamer. Oké. Capture St. Anastasia. St. Anastasia. Church. While Matteo was pushing forward, I had to fight up the mountain and take out anything targeting his unit. Just hearing the story makes me worry for you. Don't worry. I was in a full suit of armor. Besides, the Arditi were proud volunteers. We would have done anything for Italy. A church was sitting at the base of the bluff. Enemy troops had fortified it. We had to fight them first. Ja, ik wil niet even heel lang veren, want die recoil is gewoon echt heel erg. Thank you.
Ik kom niet. Ja, ik moet even reloaden, ik verwacht. Dat is lukken. Kijk, de flank. No scope, gewoon no scope niks weg. Niks. Ik zit in mijn rug. Pieken. Ja. Ik heb nog een laan laten liggen, maar dat kan niet anders. Dat kan niet anders. Ik heb ook een laan laten liggen. Oké. Ik ga op een muur te peren. Komt mijn friend dus nog steeds? Oh ja, daar gaan we. Ja, ik sta van een beetje als schietschijf te spelen, maar dat is natuurlijk ook niet de bedoeling. Ik ga nog hierboven. Kijk. Perfect play. Oei. Hoop ik binnenvalt. Hou ze op met schieten, jongen. Echt waar. Gewoon dood. Plane throw. Bom. Oh my god, ik heb nog een heel veel in dat flamethrower. Je kan niet zo heel snel wegrennen in deze suit natuurlijk. Niet zo gek ook. Mijn suit is gewoon compleet pakken. Waar zijn mijn Franklin's dan? Waar is het een of wat? Leeft hij nou nog? Really? Hij leeft gewoon nog. Come on. Is hij dood? Een beetje meer terugtrekken. Zijn dat ook gewoon enemies of niet? Nee, ook wel. Dat is gewoon zou je eerder vliegen. Maar dat zegt zo'n volle wapen. Ik ben niet dood. Een beetje schrampen. Dus ik kan wel gelijk wat hoog aan. Dat is waarschijnlijk een soort. Oké, dat was hij. Oh ja. Ja, ik was hier. Nu maar weg. Ik ben even naar de church toe. Maar ik kan er niet omheen schieten. Ik ga hier ook nog oppassen. Ik heb hem. All that was left after the flame troops were some fruit soldiers. After that, the church would be ours. Oh, dat is goed. Zo te horen, dus zijn we die flame troops uitgeschakeld. Ik zit er boven en ik zit er op de steen. Dat is goed. Hij is meer. Kut. Oh, wat? Ik heb gewoon een secondary. Nice. Dat ik niet weet. Ja, ik heb het gevoel nodig. Nou. Ik loop hier heel rustig. Ik word gewoon niet aangevallen voor wat. Toen was ik niet gekild. Dat zijn mijn families. Goeiedag. Ik zit er nog wat binnen natuurlijk. Get stuck
Zo. Die is voor ons. Nou. Gaat wel een beetje traag, waarschijnlijk zitten er nog een paar. Zit er nog een hero? Zit er nog een paar, ongelooflijk. Ik mag wel. Wordt teruggedrongen? Wat? Of, oh nee, wacht even, capture, laat maar. Komen er nog een paar. We gaan allemaal hierheen. Sukkels. Wacht, kom misschien niet van buiten. Oh, jij wist dat ik hier stond. Nee. There was an artillery gun that was shelling us and Mateo's unit. I had to destroy it. And he was still heading to the fort? Right. I had to make sure he got there. Oh, yeah. Makes sense. How's dope? Oh, that's a friend. Then. Nieuws uit die tank bereikt, dat is bij mij. Ik heb niet. Oh ja, ik snap hier weer. Kobe! Was hij raak? Ja, die was zeker raak. Jezus, jou dat gekrossen. Op die. Mooi, we waren er een paar. Right, found him. Kan ik wel zeggen? Oh, dat is een grenade. Zonder te gooien. Maar je hebt ook R1. Dat vraag je zeg maar. Wow. Wat is dit voor dit? Oh, wacht, dit is gewoon mijn wapen. Oh, de R1. Matteo en de entire Italian offensive was in danger as long as that artillery gun remained. So I had to take it down. Nou, gaan we het gewoon doen. Wow. Het lijkt wel een playtrooper, of niet? Oh nee, dat is goed. Kijk ouwe. Ik kom straks in een bezoekje door die neus. Hallo. Mooi. Oh nee. Ik weet niet, ik heb het niet nodig. Jou niks gevraagd. En jou ook niet. Nee. Dat is een vergunning. My boy. Ah, oh, hoor. Die wil ik. Oh, oké, ja. Dat is een. Dat is een vergunning. Heel veel mates. Ik moet even hier achter komen. Die zit te pakken vol. Dus ik zie een verschoten van dan. Oh, een beetje aan de rond te steken om hem te pakken, maar hij is niet. Ja, niet. Ja, dat snap ik dat het pijn doet. Volgens mij is hij al half dood. Of niet? Ik zeg het wel.
Nou, ik vind het nog niet. Nee, het is hier wat ik hoor hem. En ik hoor jou ook. Hier wel. Oh god! Klimmen, klimmen. Kan dat niet? Hey jongens. The only way to ensure that my men were safe. Dynamite. Blow up the gun itself. Mooi. Hoe overleef jij dat? Dat knap. Gooi hem wel die kant op namelijk. Oh, dat dacht ik zo. No. Ja, we gaan van de binnen. Met ons automatic wel volgens mij, weet ik. Wat is dat, jij? Ik hoor weer een flame trooper. Okay. Ik dacht ik hoorde vier keer of een flame trooper. Ik weet niet of het genoeg was. Of zou zijn. En dan die dingen natuurlijk. Oh, dat kan. Oké. Okay. En dan. Dat zie ik. Mooi. That explosion was one of the sweetest sights of the war for me. But there was no rest. I could see an anti-aircraft gun over the next ridge that was taking out our planes. And that was my next target. Disable anti-aircraft gun. Mm-hmm. Are you okay? More special. Mag het? Goed zo. Oh ja, leek op. The gun was manned by Austro-Hungarian troops. I had to remove them before I could use the gun myself. Small problem. It's here on both accounts. Oh damn. So here. Not a condition back home. Kobe! Ik heb wel een. Die is er ook nog een. Twee bro. Oeh. Dat kielt mijn jongen volgens mij. Dit is al. Mooi. Volgende outpost. Oh joh, man. Sorry, man. Mooi. Zo. Nu ben ik hier. Oh, ja, nu is het gewoon. I take down the last man, but then I hear a noise that I will never forget. Holy shit, dat zijn enemies. Toch? They were targeting Mateo's unit below me. So I do the only thing I can. Rachen. It was me against an entire enemy bomber squadron. Zie je neerlijken? We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely halted. And I would have lost Mateo.
Holy shit. Make-up. Oh, don't you. After the first few went down, they started targeting me. I had to stand my ground. Nee, ik weet nog wel van toen ik er nog zo dat dit een heel zwak stukje wordt, dat ik het toch dood ging met dit stukje toen ik hard zo. Mikken, die moet dood zijn. Nou, kijk, zie je. Dit is echt een moeilijk stukje. Luca Vincenzo Cocciola. Oké. Dus, dit is echt een lastig stukje. It was me against an entire enemy bomber squadron. We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely altered. And I would have lost Matteo. Schoten door iets meer hoor. After the first few went down, they started targeting me. I had to stand my ground. Hey, waar gaat het op? Oh fuck! Dit ding is over niet. Fuck. Ik word niet dood. Maakt hij dood is? Ja. Nice, dat was hem. Maar deze ging een stuk makkelijker. Were you still safe behind your armor? Of course, of course. Nothing could dent it. But then the planes veered away. Ja. Nee, ja. Een lawine. Ja. Ja, geen lawine. Gekke strategie hoor, eerlijk gezegd. Oh. Dat hij nog leeft, holy shit. Tja. When I got up, I thought I had died and gone to hell. They blew up the mountain. They buried us. They buried themselves. Oh God, Matteo. I had to find him. So I went down into that hell. It was my only choice. I had to find Matteo. He could have been anywhere. Even kijken. Dit is volgens mij dan het tweede deel van Avanti Savoia. Dus dat betekent, nou jullie kunnen het al raden.
ja, dat ik hem ga afsluiten. Ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je het nou een leuk videootje? Doe even een blauw duimpje omhoog. En dan zie ik jullie volgende week weer voor een nieuwe Battlefield 1 video. En dus het tweede deel van Avanti Savoia. En natuurlijk ook de Dying Light en Red Dead die je van mij kan verwachten. Ik hoop natuurlijk ook nog. Dus je hoeft niet te wachten. Dat je hem over een week weer ziet. Dat snap je. What the fuck? Gek geluidje. Wow, gek geluidje. Kost me nog HP ook. Dus. Oh god. Oh, het is weer zo'n silent mission. Oh god. Ga eens klimmen. Goed zo. Nou, doei doei.